Ondertussen is op de bank komen zitten Frank Westerop, Amsterdamse wijkagent die in Boksel bekend is omdat hij al jaren in de Raad van Elf zit. Dat wist ik helemaal niet, nu wel. En hij heeft onlangs landelijk de krant gehaald omdat hij heel veel activiteit heeft als clown Poey. En dat heeft alles te maken met global clowning. Frank, van harte welkom. Ja, dankjewel. Hartstikke leuk dat je er bent met de trein vanuit Amsterdam. Absoluut. Ik ga even terug, want hoe kom jij als Amsterdammer nou terecht in de Raad van Elf al jaren in Boksel? Ja. Nou, het duurt inmiddels al 20 jaar dat ik hier carnaval vier. Jee. Dus ik vind het ook fijn om hier te mogen zijn en mijn verhaal te doen. Want het is toch mijn tweede huis ondertussen. Ja, maar en, hoe kom je hier in Boksel terecht dan met die carnaval? Dat is ooit, 21 jaar geleden dan met een wintersport. En een bokstelaar, die was er ook. Ik kan zijn naam wel noemen, Rob ten IJs. Niet heel de bekend. Beroemde zanger. Ah, en die, onbekend. Toen wou ik een keer... Dan heb je zo'n gesprek en ik zeg, nou, ik wil altijd nog een keertje carnaval vieren, maar dan echt onder de rivieren. En nou, Bokstelse gemoedelijkheid. En zei ze, nou, dan kom je toch bij mij. Ja. Maar ja, hij wist natuurlijk niet dat ik nooit meer wegging. Dat je bleef hangen. Dus ik ben er nog steeds. Ga je dat ook hier doen? Mag hoor. Ja, blijf ik hier ook hangen. Dat maar... Nee, hartstikke leuk. En inmiddels in de Raad van Elf? Ja, dat was de volgende stap. Toen ik daar 2 jaar kwam, 4 jaar kwam, 6 jaar kwam. Toen zeiden ze, nou, iedereen dacht, je komt een jaartje langs. En toen was het, ja, je moet in de Raad van Elf gaan. Maar iedereen had eigenlijk ook zoiets van, dat kan helemaal niet. Want ja, dan moet je uit Boksel komen. Ja, met import en zo. Dus ik was 1 keer op zo'n oktoberfeest, een herfstfeest op de markt. En daar stond een steentje van de carnaval. Dus ik dacht, ik ga toch stiekem eens vragen. En toen zeiden ze, nee hoor, het gaat erom dat je het carnaval kan uitdragen en waar je vandaan komt. Dus ik daar snel een briefje ingevuld en me opgegeven. Ja. Nou, en dat duurt nu al 14 jaar. De Raad van Elf is 14 jaar. Dus, leuk. Ja, ik vind het nog steeds een geweldig feest. Ik kom op vrijdag, ik ga woensdag pas weg. Super. En dat kun je allemaal combineren met je werk? Want je bent wijkagent in Amsterdam, hè? Ja. Welke wijk? Ik neem gewoon vakantie dan echt op. En ja, ik ben wijkagent in Amsterdam, West. Mm-hmm. En nou, dat zijn natuurlijk veel multiculturele wijken. Dus het kan wel eens wat heftiger zijn. En gelukkig zijn er ook wat rustigere fases. Ja, over dat heftig gesproken, want ik heb gegoogeld en misschien dat we even samen mee kunnen kijken. Je hebt getwitterd. Als wijkagent op 16 januari, aanslagen en geweld brengen wel de reden naar voren waarom ik voor de functie van wijkagent koos. Poot in de klei, ogen en open oren in de wijk. Ja, nou, dat zegt ook precies waarom ik kies voor die functie. Want ik ben erg van nog steeds op straat en mm-hmm. in uniform. Dus ik hoef niet bij de recherche. Er zijn gelukkig weer een heleboel andere mensen die dat leuk vinden en die dit niet willen. Ik vind het gewoon fijn. En als ik het in 1 woord moet zeggen altijd wat wijkagent voor mij is, dan is dat dat een wijk veelzijdig moet zijn. Dus dat ik de ene dag kan zeggen, nou, vandaag ga ik eens kijken hoe het met de jeugd staat. En een andere dag dan ga je eens kijken de horeca of de winkels of wat dan ook. Ja. Dus dat is voor mij het belangrijke daarin. Dat je gewoon elke dag lekker kan variëren in je werkzaamheden. Dat vind ik heel belangrijk. En is het nog een beetje te doen, wijkagent anno 2015? We lezen natuurlijk de laatste tijd de meest moeilijke berichten. Is er veel veranderd, vind je? Of? Nou, in Amsterdam bestaat het sinds 2000 officieel weer. Dat was dan buurtregisseur. En nu is het weer landelijke politie of nationale politie. En nu is het weer wijkagent. Dat is dan de vorm. Maar ja... In de regio Amsterdam hebben we er geloof ik 230, 240. Mm-hmm. En iedereen voert die functie natuurlijk ook een beetje op zijn eigen manier uit. Die ruimte heb je ook? Die ruimte heb je wel. En het ligt natuurlijk ook weer aan wat voor wijk je hebt. Sta je midden op het Leidseplein met alle horeca? Of zit je ergens bij Oudekerk? Ik zeg wel eens met 3 koeien en een kerk. Niet lullig bedoeld. Maar dat is natuurlijk een heel andere manier om dat in te vullen dan. Ja. Mm-hmm. En we gaan een hele grote sprong maken, want met welke reden is clown Poey geboren, ontstaan uit jouw brein? Dat is echt gegroeid tot een passie. Het is clown Poey is het eigenlijk. Poey, P-O-W-I-E. Oh, Poey van Power? Ja, nee, nou, dat gaan we altijd meteen bedenken. Ja. Het mooie van het clownen was dat, ik denk dat dat alweer 10, 15 jaar geleden is, dat ik zit tv te kijken en er is een filmpje over clowns die gevraagd worden. Dat was dan de Clinic Clowns. En... Dat raakte me meteen, hè, dat clownen voor zieke kinderen. Dus ik dacht, dat wil ik ook. Maar ik dacht dat het vrijwilligerswerk was. Dus ik briefje schrijven en ik had er een beetje een dolletje van gemaakt. En die mensen belden netjes 3 dagen later terug van, nou meneer, maar dat is een baan. Dus ik zei, nou sorry voor mijn naïviteit. Hè. Ik dacht, na je werk, neus op en grappig doen. Nou, dat is het dus niet. Dus toen heb ik het even laten liggen van, ja, een baan heb ik al. Maar dat bleef toch... Bleef hangen. Bleef zoomen. En toen ben ik dus gaan kijken van, nou wat kan je dan doen? Ja, naar een clownschool.
Dus dat heb je ook echt gedaan, hè? Ja, bij de politie ga je naar de politieschool. Als je wilt tennissen, ga je naar een tennisschool. Dus zo gek is dat niet. En toen ben ik inderdaad, heb ik een aantal jaren allerlei opleidingen gedaan. Van 2 weken, van 3 maanden. Ook een opleiding van 2 jaar. Dat is ook met stage lopen bij senioren, bij kinderen op lagere scholen. En dan ga je ook kijken, wat voor clown wil je worden? Nou, eigenlijk wist ik het al, hè, voor kinderen en eigenlijk voor zieke kinderen. Wat is daar de ja, ja wat, ik, moeilijk misschien om te benoemen? Nou, maar... het mooiste is misschien te benoemen, in Amsterdam natuurlijk het levenslied Willy Alberti. Die heeft ooit het nummer geschreven, De Glimlach van een Kind. Nou, dat vind ik het mooiste Nederlandse nummer wat er is. Maar dat is ook onbetaalbaar. Weet je, als je... Maar echt, dat is mooi, hè? Gaat hij het zingen zo? Als je gaat zingen is mooi. Ja, super, super. Maar, ja. Maar dat is hartstikke mooi. Sorry. Ja. Ga door. Hij doet gewoon lekker mee. Moet kiezen. Nee, maar dat is dus... dat is dus ook in het echt. Ik clown nu 1 keer in de week vrijwillig in het ziekenhuis. In het VU, in Kinderstad. Ja. En, ja, iedere week, hè? Iets mooiers is er eigenlijk niet, weet je. Op het moment dat je ziet dat je verschil maakt voor zo'n kind. Dat je inleeft in wat het kind wil. Dus niet van, ik kom hier en kom maar bij. Nee, wat wil het kind? Ja, weet je, dat raakt me nu zelfs als ik het vertel. Dat is zo gaaf. Want jij zei het al in ons voorgesprek wat wij gehad hadden. Ik ben geen clown die kunstjes... Geen clown die kunstjes doet. Geen trucjes, het is niet zo, je belt me op, ik heb een kinderfeestje. Ik knoop 10 ballonnen aan elkaar en ze krijgen allemaal een neus op en ik ben klaar. Want jij gaat meer op het moment zelf kijken hoe jij kunt inspelen. Hè? Ja, kun je daar eens een voorbeeld van noemen? Ik noem het ook wel eens een belevingsclown. Dus je gaat in de beleving van een ander. Waar heeft die behoefte aan? En inderdaad zijn ook mensen die komen met, en niks mis mee, maar die komen met een kist en die hebben precies een 40 minuten programma. En heel veel mensen vinden dat fijn, want dan weten ze waarvoor duidelijk, ze betalen. Ja. En dan zeggen ze, wat kan jij dan voor trucjes? En dan zeg ik, ik kan geen trucjes. Ja, wat ga je dan doen? Nou, ik ga tussen de mensen en dan gebeuren er dingen. Nou, dat is voor een heleboel te vaag. Maar ja, wat je ziet is, ik heb 1 voorbeeld met een meisje in een rolstoel. En die kon eigenlijk niet goed praten en de hoofd een beetje scheef en af en toe geluiden en kwijl uit de mond. En ik was daar en dat maakte... Ik maakte contact, maar ik kon dus niet inschatten hoe dat was. En hoe ik uiteindelijk inschatte dat het iets moois was, dat zag ik aan die moeder. Want in mijn ooghoek zag ik die moeder bij de rolstoel zitten. En die zag ik steeds een stapje opzij doen. Maar ik zag ook de glimlach op de mond steeds groter worden. Wow. Dus die wist hoe haar kind natuurlijk in elkaar zat. Dus dat die bewegingen en dat schudden, dat positief was. Want ja, ik weet dat niet. Voor hetzelfde geld is dat de hele dag. En dat is wat ik bedoel met, dat is zo mooi. Ja, prachtig. Dus, je voelt het moment. Ja, en je kijkt dan wat je dan kunt doen. Hè? Je bent wekelijks te vinden, hè, in het ziekenhuis als clown Pauwie. Maar nu heb je, nu ga je groter. Je gaat internationaal. Global clowning. Ja, wat global clowning. Dat is via. Je komt wel eens wat mensen tegen en die zeiden, jij moet een keer praten met Annemiek. En Annemiek is ook clown. En die zegt, want daar zit een link. En ik heb altijd gedacht, toen ik ging clownen, dan denk ik wel groot van, nou, je hebt artsen zonder grenzen. Waarom bestaat er nou geen clown zonder grenzen? Dus dat zat ook in mijn hoofd. Maar ja, dat gaat dan weer weg en dat komt. Annemiek heeft dus 3 jaar geleden een stichting opgericht. En dat is dus Global Clowning. Mm-hmm. Dus alle informatie over te vinden, globalclowning.com. Mm-hmm. En Wat is het doel van de stichting? Nou, de stichting is eigenlijk tweeledig. Dat is, het gaat om kinderen. Dus echt alle kinderen, dus van 2 tot 18. En het gaat om plezier maken en continuïteit. En dat klinkt misschien even van, wat is dat dan? Mm-hmm. Maar we hebben ook met Global Clowning even... moeilijke term, Global Clowning Creativity Program. Ja. En dat is om de continuïteit dus te waarborgen. Ja, niet dat je 1 keer komt en het valt aan. Nou ja, wij komen dan bijvoorbeeld, wij gaan dus internationaal naar ontwikkelingslanden. Er zijn al reizen geweest naar Ghana, naar India. 1 juni ga ik naar Oeganda voor 2 weken. Wordt mijn eerste reis, echt super spannend. Zo. En als ik daar 2 weken ga clownen met die kinderen... weeshuizen, achterstandswijken, kindsoldaatjes. Ja, weet je, het is super gaaf. Maar als we na 2 weken weggaan en dat was het, dat is zonde. Dus die continuïteit doen we door daar ook 4 dagen lang, of 4 dagdelen,
een korte cursus te geven aan de ouders, de begeleiders, zodat die daar nog mee verder kunnen. Okay. We nemen ook echt zo'n hele koffer met clowneuzen mee. Ja, ja, ja. En boekjes, vooral met plaatjes natuurlijk, mm-hmm. met kleuren, mm-hmm. Ballonnen. Dus dat plezier maken en continuïteit. En ja, inmiddels, Global Clown bestaat 3 jaar. Mm-hmm. Nou, de coole cijfers. Ik geloof dat we al op meer dan 150 locaties zijn geweest. Zo. Er is al geclowned voor meer dan 12.000 kinderen. En ja. Dus, nou, het is zo dat het geen snoepreisje voor je wordt. Integendeel, hè, zei je ook. Ja, het is net hoe je het bekijkt. Ja, want nou ja, goed. Het is in ieder geval geen stichting die bakken vol met geld al heeft. Want ik heb begrepen dat jij zelf je kosten en zo. Ja, nou, dat is omdat Global Clowning. Toch? Sorry, Global Clowning is inderdaad een stichting waar alleen maar mensen zitten die onbezoldigd, dus vrijwillig. Ja. We hebben voor zover ik weet niet een graaier zitten, zeg maar. Hè, nee, wat nou, je tegenwoordig blij, zoveel hè? Hoort. Ja, ja, ja. Maar we zijn 3 jaar oud, dus we hopen op veel naamsbekendheid. En natuurlijk, weet je, mensen mogen altijd doneren. Want nu is het zo, ja, het is mijn eerste reis. We hebben nog geen dikke spaarpot. Dus mm-hmm. ik ben zelf aan het funden. Ik weet even het woord. Donaties aan het binnenhalen. Snappen, ja. Om mijn reis- en verblijfkosten te doen. Want ik kan verlof nemen op mijn werk. Maar ik moet er wel naartoe. Ja. En ik hoef helemaal niet daar in een 5-sterrenhotel. Dat gaat ook niet gebeuren. Nee, maar dan ben je te ver echt, bij de mensen weg. Weet je, die kinderen, ze kennen daar geen openbaar vervoer. Ze kennen geen dokter. Ze kennen misschien ook wel de clown niet. Dus soms is het ook wel spannend wat dat weer brengt. Precies. Maar, dus daar ben je nu mee bezig. En jouw vertrek is gepland op ongeveer? 1 juni. Staat vast. Maandag 1 juni, dan moet het gebeuren. En het gaat gewoon gebeuren. Dus, nou, heb ik al gehoord, want dat nieuwtje, dat heb je hier te melden. We hebben hier binnenkort in de buurt hebben wij Slowlands. Ja. En vertel eens, want daar gaat iemand jou in ieder geval helpen. Ja, nou, ik kan hier uren vertellen. Ja, even doen. Kort, mag nog. Nee, even kort. Maar Slowlands is inderdaad, dat komt hier in Bokstol en Liemt. 11, 12, 13 september uit mijn hoofd. Wordt georganiseerd door onder andere in ieder geval door Professionals Company, als ik het goed heb. En mond-tot-mond reclame werkt vaak goed. Nou, dat blijkt ook hier. Want ik ben dus benaderd dat er wordt altijd wel een goed doel geplakt aan zoiets. En dat is in dit geval ook. En die zegt, ik wil Global Clowning sponsoren. Super. En daar heeft hij dan een idee voor met statiegeld, wat je dan voor je beker betaalt, maar wat je dan afstaat aan Global Clown. Dus hoe dat precies gaat, het staat allemaal in de kinderschoenen. Maar ja, dat horen is we zo lens, mooi. Dat, vast ik nog kom wel. Nog een keer terug anders. Dan, nou, precies, ja. Frank, voor dit moment bedankt. Blijf lekker zitten, zou ik zeggen. Ja, want we gaan zo meteen praten met Rory.